Dit project is een airhockeyrobot. Airhockey kent iedereen waarschijnlijk wel van op de kermis en vanuit het Lunapark. Dus ons project dat we hebben ingediend is de elektrische kaart die je op de achterkant kan zien samen met een laadpaal. Dus het uiteindelijke idee was dat je, waar je ook bent, dat je zonder van het net elektriciteit te nemen, elektriciteit hebt door in middel van groene energie. Nee, ik wou de leerlingen meer laten bewegen. Dat was mijn idee. Maar wij hebben hier één speler vervangen door een robotsysteem die automatisch de puck moet gaan terugkaatsen. De bedoeling zou dus zijn dat we met behulp van zonnepanelen batterijen kunnen gaan opladen en ook in combinatie met een windmolen om dan uiteindelijk de batterijen van onze elektrische kaart te gaan opladen. Wat wij eigenlijk willen realiseren met dit project is een batterijsnijder die de buitenmantel van een batterij verticaal kan snijden. In het project willen we dit jaar proberen om drones meer in de landbouwsector te introduceren. En ik dacht, staantafels, rechtstaand lesgeven, nu fietsend lesgeven. Ik dacht, dat is misschien een mogelijkheid om ieder klas een uurtje te kunnen inplannen in zo'n lokaal. Wij hebben dus voor het project Limburg stemt het af gekozen voor een kettingwiel. Hetgeen dat wij wouden realiseren was eigenlijk een oplaadpunt creëren voor fietsnetwerk. We wouden eigenlijk een alternatieve manier vinden om water op te warmen. Dat kettingwiel willen we dus gaan optimaliseren om het zodanig milieubewuster mee om te gaan en om het slijtvaster te maken. We hadden de vraag gekregen om een STEM-project te realiseren. Vertrekken van een pompopstelling die eigenlijk mee evolueert met de kennis en vaardigheden die een leerling in een bepaalde richting opdoet. We wouden water, dus een liter water opwarmen van 20 tot 60 graden binnen een uur. Vorig jaar hebben wij eigenlijk al een oplaadpunt gemaakt met zonnepanelen en dit jaar was het de bedoeling om een windmolen te bouwen om dat oplaadpunt nog een beetje te versterken. We hebben dit jaar gekozen met onze campus Allisburg voor het project van Limburg stemt af voor een aardbevingbestendig klimaatstation. We zijn dit jaar begonnen met het maken van een energiehuis. In het energiehuis is de bedoeling dat wij de warmtebronnen gaan samenvoegen met eigenlijk het slimme gedeelte van een huis, namelijk het smart grid. Ja, ik vind dat onze groep, wij zijn best wel een diverse groep, zeg maar. Hij is van Nederlandse afkomst, ik ben van Turkse origine en hebben we ook 2 Belgische leerlingen. Meerwaarde vonden wij ook met de samenwerking tussen de verschillende afdelingen naar de leerlingen toe. Trekken dan meer naar elkaar toe, omdat normaal gezien is het zo dat iedere klas zo'n beetje samen zit. Waar ik het meest trots op ben, is dat het ons is gelukt en dat we het samen als team hebben gemaakt. Maar het is ook dat we allemaal zo, we zijn een beetje een apart karakter, maar dat we toch, als we samenkomen, dat we iets op tafel kunnen leggen, dat we iets kunnen tekenen ook. Ons doel was eigenlijk om de elektroluminescentietest, dat is dan de test waarbij zonnepanelen gecontroleerd worden op defecten die de mens eigenlijk niet kan zien met het blote oog. Zeggen dat de samenwerking met bedrijven zeer positief is. We krijgen toch wel heel wat medewerking. Niet alleen het ter beschikking stellen van materialen, maar zelfs ook van know-how of met een bezoek. We hebben in eerste instantie contact gehad met de firma Bart Meers. Die heeft op zijn beurt zijn contactpersoon aangesproken. En zo zijn we eigenlijk gekomen tot 4 kernbedrijven die meedoen. Voor leerlingen vind ik is het altijd een meerwaarde als je bepaalde bedrijven aan een project kunt binden. Staat het juist? Ja, het zou nu heel dingen zijn dat omgekeerd zou staan, al ondersteboven.